Ja. Wat is die plan komen? Nou, ik wie eigenlijk wel even benieuwd. Waarom het er hier en nou zo'n hoes om en de oren net? Hij heeft les van staart- en maan-eczeem. En dat betekent dat hele lietse migjes op hem komen en die zitten hier dan in. En dan jokken er hem kapot. Dus hij moet dat om hebben. En die zebraprint, dat zorgt ervoor dat er een hele lietse werveling is tussen de lucht. Want wit en zwart, dat jouwt een verschil in temperatuur. Dus die hele lietse knutjes, ja, die gaan daarvan fut. Dus het schijnt echt te werken. Het heeft dus echt een functie. Het heeft echt een functie, ja, wordt niet het in. Ik meen altijd dat het gewoon een grap wie, maar nee dus. Echt niet. Nee. Hij kan net zonder. Hij wordt echt knettergek als dat ding net opheft. En hij stiet al kleerzaag van de kop. Kom alsjeblieft. Dus, maar nou is het net zo erg. Maar als het een beetje reinerig wordt, dan wordt het weer een beetje erger. Dus nou ja, voor de zekerheid het er hem nou om. En binnen het jouw hinders? Yes, ik ben IJslanders, hè? Is dat wel? Ja. Ja, die zebra, dat is Fridur. En die hoor is Rimnir. Ah, ja, heel zeker. bij mij. Maar wil ze wel even op de foto nemen? Ja, nee, maar dat komt wel goed. Want mijn IJslanders, dat is dus trots. Echt weer. Ja, en dus ik echte IJslandse naam. Ja. Rimnir Fragedingi en Fridur Fragedingi. Echt. Maar elke IJslander heeft een IJslander naam. Ja. Zo staan ze in het stamboek. En zijn ouders kom ik van IJsland. Dus. Nee, mooi hè? Ja, en dan ben je ook toevallig, je hoort ik nog in zwart-wit. Nou, een beetje blauw toch? Nee, geen grapjes. Maar het voel ik wel op. Ik zeg ik al, ik denk, joh, heb ik een mooie hoed op, dus je voelt nu zeg op. Oh, wist die hoed die heb ik op omdat mijn hieroos in mijn gezicht zwabbert. En dat is ik van de zinnen. Ik vind een hoed, ik heb heel vaak een hoed op in de zinnen. Of als het regent, ik hoor ik net van wie het hier. Dus ja, stom, maar die heb ik gewoon altijd op. Nou, Jan dan het stom. Ik vind het wel mooi. Nou ja, of het nou mooi is of net, ik heb hem gewoon op. Dat maakt het me net zo voluit. Nee, wat dat dan gaat, is het hetzelfde als maar het hinder heen, die hoes neder gaat. Het mat, het helpt. Jazeker, ja. Dus je hebt weer een zomer even op een struin en je hebt toch, we hebben een opname nodig. En nou zouden we eens even zien wat we inkomen. Zo gaat dat dus. Zo gaat dat, ja. Nou, oké. Toevallig.